Nieuws en informatie uit onze regio. Ja, en terwijl het hardvuur gezellig knettert, begint het buiten opeens te sneeuwen. Hadden we dat verwacht? Eigenlijk niet. Zomaar op een woensdagmiddag begon het te sneeuwen. Hard te sneeuwen. Gezellig voor de kinderen natuurlijk. Pret voor de kinderen. Maar pet voor de automobilisten, want de wegen zijn natuurlijk vrij snel allemaal ondergesneeuwd. Voorzichtig rijden, dat is natuurlijk de boodschap op zo'n wegdek als dit. Ja, en sommige mobilisten die halen het weer net niet, of die moeten even stoppen of komen niet verder, zitten vast. Gelukkig strooidiensten, onmiddellijk veel strooidiensten met volle inzet bezig. En blijf natuurlijk oppassen, want zomaar kan er iemand medeweggebruiker de weg oprijden. Je weet het maar nooit. Wat natuurlijk ook speelt is de sport. Je wil naar je favoriete voetbalwedstrijd gaan kijken, maar ook daar is alles ondergesneeuwd. En er wordt natuurlijk met man en macht gewerkt om die wedstrijd toch door te laten gaan. Hoe zou het op het hoogste punt van Nederland zijn? In Vaals, daar waar België en Nederland aan elkaar grenzen, samenkomen met Duitsland als drielandenpunt. Dan maar weer terug naar de basis. Gelukkig zijn dankzij het goede werk van de strooiwagens zijn de wegen prachtig en goed begaanbaar. De vraag is natuurlijk met de veranderende weersomstandigheden of dit nou onze enige sneeuwbui was dit jaar, of dat we er nog eentje zullen krijgen. Wie weet. Nieuws en informatie uit onze regio.